onderzoek naar de oorzaken van de hoge overwerkuitgaven van het Korps Politie Curaçao. Wat is onderzocht? De Rekenkamer Curaçao heeft onderzoek gedaan naar de oorzaken van de hoge overwerkuitgaven van het Korps Politie Curaçao, het KPC. Ook is nagegaan welke maatregelen zijn genomen om deze uitgaven te beheersen. Wat is de reden voor het onderzoek? De Rekenkamer vond het noodzakelijk om dit onderzoek te doen om de volgende redenen. 1. Ongeveer 80% van de overwerkuitgaven van de overheid wordt veroorzaakt door het ministerie van Justitie. 2. Een belangrijk deel van deze overwerkuitgaven van justitie betreft het KPC. 3. De overwerkuitgaven van het KPC vertonen een stijgende lijn tussen 2018 en 2021. Een stijging van 12,5 miljoen gulden naar 19,4 miljoen gulden. Wat zijn de uitkomsten van het onderzoek? Conclusie 1. Een van de belangrijkste oorzaken van de relatief hoge omvang van de overwerkuitgaven is een tekort aan capaciteit. Het capaciteitstekort wordt deels veroorzaakt door een aanzienlijke onderbezetting zoals hierna is te zien. In procenten uitgedrukt betekent dit dat in 2018, 2019, 2020 en 2021 respectievelijk 13%, 12%, 15% en 20% van de formatie van het KPC niet was ingevuld. Op 2019 na was in alle jaren sprake van een grotere uitstroom dan instroom van medewerkers. Dit is hierna weergegeven. De hoge uitstroom wordt onder andere veroorzaakt door pensioen, vrijwillig ontslag, overplaatsing, overlijden en de mogelijkheid om vervroegd uit te treden. De lage instroom komt met name omdat er geen financiële middelen waren om aspiranten aan te trekken en het ook moeilijk is om belangstellenden te vinden die voldoen aan de selectie-eisen. Het capaciteitstekort wordt ook veroorzaakt omdat een deel van de bezetting niet inzetbaar is, doordat medewerkers extern zijn ingezet, niet actief zijn door bijvoorbeeld opleiding en disciplinaire maatregelen, of niet formele taken uitvoeren zoals het beveiligen van gezagsdragers. In de volgende figuur is te zien dat daardoor in 2018, 2019, 2020 en 2021 respectievelijk 9%, 12%, 11% en 9% van de formatie wel bezet, maar niet inzetbaar was. Ook is in de figuur te zien dat per saldo in de onderzochte jaren slechts tussen de 71% en 78% van de vastgestelde formatie ingevuld en inzetbaar was. Het inzetbare personeel is feitelijk nog minder door het relatief hoog ziekteverzuim. In de volgende grafiek is te zien dat de divisies Algemene Politiedienst en de Bijzondere Politiedienst het hoogste gemiddeld aantal ziekteverzuimuren per medewerker hebben. Dit zijn ook de divisies met de hoogste overwerkuitgaven, namelijk totaal 70% van de overwerkuitgaven van het KPC. Andere factoren voor het capaciteitstekort zijn dat er een minimale bezetting van de wijkbureaus is voorgeschreven en ook de vraag vanuit de maatschappij naar politieproducten steeds meer is gestegen. Conclusie 2. Een andere oorzaak van de hoge overwerkuitgaven is dat voor de berekening van de overwerkvergoeding hogere overwerktarieven worden toegepast dan de geldende tarieven. De rang van hulpagent tot en met hoofdagent wordt tegen een tarief per overwerkuur vergoed in plaats van een vaste vergoeding per maand die afhankelijk is van het aantal overwerkuren. De rang van inspecteur of hoger krijgt het overwerk uitbetaald in plaats van in vrije tijd vergoed. Het niet-executief personeel in schaal 10 en hoger krijgt in alle gevallen het overwerk uitbetaald in plaats van in zeer bijzondere gevallen.
Het capaciteitstekort leidt tot meer overwerkuren en door vergoeding van deze uren tegen de hogere overwerktarieven stijgen de overwerkuitgaven harder dan bij een gelijkblijvende omvang van de overwerkuren het geval zou zijn geweest. Conclusie 3. Een oorzaak van de hoge overwerkuitgaven is ook dat er onvoldoende interne controles zijn om zeker te stellen dat alleen daadwerkelijk gemaakte en noodzakelijke overwerkuren worden gedeclareerd om uit te betalen. Het is namelijk niet voorgeschreven dat de opdracht tot overwerk schriftelijk moet gebeuren en in de praktijk gebeurt dit veelal mondeling. Ook is onvoldoende zicht of het gemaakte overwerk onvermijdbaar was en dus niet binnen het normale dienstrooster verricht had kunnen worden. Conclusie 4. Een oorzaak van de hoge overwerkuitgaven is tot slot ook dat de overwerkuren voor het beveiligen van ministers en de kosten die daaruit voortvloeien onvoldoende worden beheerst. Ministers worden consequent boven het basisniveau beveiligd, zonder dat vooraf de noodzaak is vastgesteld, en maken herhaaldelijk gebruik van dezelfde beveiligers. Dit resulteert in aanzienlijk overwerk door deze beveiligers. Het KPC heeft geen controle over de omvang van het overwerk, aangezien er geen voorafgaande melding of verzoek wordt ontvangen. In 2018 en 2020 bedroegen de overwerkuitgaven respectievelijk 0,8 miljoen gulden per jaar en in 2019 en 2021 was dit 0,6 miljoen gulden en 1,2 miljoen gulden per jaar. De gemiddelde overwerkuitgaven per medewerker per maand varieerden tussen 2.598 gulden en 9.475 gulden. Conclusie 5. Er zijn maatregelen genomen om de overwerkuitgaven te beheersen, maar deze werken niet, omdat zij onvoldoende zijn gericht op het opheffen van de oorzaken van het overwerk. Er worden jaarlijks overwerkuitgaven begroot, maar bij dreigende overschrijdingen wordt deze dreiging opgeheven door begrotingswijzigingen. De overwerkvergoeding is per medewerker per maand wettelijk gemaximaliseerd tot 1000 gulden, maar in de praktijk worden maandelijks eerder hogere bedragen uitbetaald, waaronder meer dan 5000 gulden per persoon. Het aantal overwerkuren is per medewerker per maand gemaximaliseerd op 40 overwerkuren, maar wordt regelmatig behoorlijk overschreden. In enkele gevallen is zelfs sprake van overwerk van meer dan 200 uur per maand. Overwerk dient in bepaalde gevallen in vrije tijd te worden vergoed. In de praktijk gebeurt dit niet. De overige maatregelen zouden wel kunnen leiden tot beheersen van de overwerkuitgaven, maar worden niet uitgevoerd. Bij ziekmelding mag gedurende 30 dagen daarna niet worden overgewerkt. Er wordt niet op naleving toegezien. Er moeten periodieke rapportages over het overwerk worden opgesteld. Dit gebeurt in de praktijk niet. Wil je meer weten over de uitkomsten en wat de Rekenkamer heeft geadviseerd? Lees dan het rapport op onze website www.arc.cw.